Dampraat, de podcast voor dammers. Welkom luisteraars. Leuk dat je luistert naar Dampraat, de eerste en enige podcast over dammen. Mijn naam is Friso Venema en ik maak deze podcast samen met Rink van Marle. Rink, in de categorie Spoorloos zijn wij de vorige aflevering begonnen met de zoektocht naar de mysterieuze oud-wereldkampioen Alexander Dipman. Hebben wij al tips? Ja, we kregen wel wat tips, maar we hebben nog niet de doorbraak te pakken. Hij zou aan het eind van de vorige eeuw naar Noord-Duitsland zijn gegaan, om medische redenen. Dat is wat we weten. En we hebben een tip gekregen dat Vadim Virini misschien meer wist, maar, want er is een leeftijdsgenoot die veel tegen Dipman heeft gespeeld en ook nu in Duitsland woont, maar ook dat spoor liep dood. Ik heb het nog aan Alexander Baljekin gevraagd, ook een generatiegenoot, maar ook die heeft decennia lang al niets over of van hem gehoord. Ja, dan voorzie ik toch dat we nog een speciale Dipman-uitzending gaan krijgen. Dat zou mooi zijn. Heel iets anders, Rink. Klazina, dat is toch de belangrijkste vrouw in jouw leven? Ik wacht even op bevestiging. Maar... Jazeker. Okay. Is zij wel eens achter het dambord te vinden? Ja, nee. Klazina dampt niet. Ze is wel bekend met dammers, want haar vader is dammer in Friesland. Dat is Arne Postumus en hij damde bij Droge Ham. En hij speelt nu bij Buitenpost. Dus Klazina is wel bekend met het dammen, maar zelf raakt ze geen schijf aan. En hoe is dat dan bij jou, bij Bertine? Hebben jullie wel eens een partie Bonnard? Nee, niet op het dambord. Nee, zij is niet echt. Ze heeft te weinig geduld voor dammen, zegt ze. Maar goed, ik ben wel vorige week wezen zweefvliegen. Dat is zo'n midlife crisis activiteit. En ik moet wel zeggen dat ze nu wat enthousiaster is geworden over dammen. Dat is verrassend. Ja, dus we hebben wel een beetje gefaald als het gaat om het aan de dammen krijgen van de dames. Maar jij traint wel dames, toch, Friso? Ja, dat is waar. Eigenlijk al jaren. Ooit begonnen met Christine Foem, nu Snijder. Momenteel train ik 3 dames. Het loopt een beetje uit de hand. Waarvan er 2 ook nu op het NK spelen. De NK Vrouwen. Mm-hmm. En dan zijn we dus ook gelijk bij het hoofdonderwerp gekomen van deze aflevering, Rink. Want waar zijn wij? Ja, zoals aangekondigd zijn we bij het NK Vrouwen. We zijn in de Magneet in Hoogeveen. Vandaag is de laatste ronde. Het is spannend, want Daria Tkachenko staat nog aan kop 2 punten voor op Fleur Kruismulder. Maar die spelen in de laatste ronde tegen elkaar. Dus als Fleur wint, ja, dan kan het toch spectaculair worden met een barrage. Dus mooi dat wij hier vandaag bij zijn. En we zijn hier niet alleen natuurlijk. Nee, want we hebben een prachtige line-up. Namelijk, we gaan bellen zometeen in de uitzending met een van de meest iconische Nederlandse damsters uit de geschiedenis. 11-voudig Nederlandse kampioene Karen van Lith. En we hebben als hoofdgast hier aan tafel niemand minder dan Esther van Muijen. En Esther van Muijen is denksportdocent en de talentcoach voor de meisjes in Nederland. Welkom Esther, fijn dat je hier bent. Dank, leuk dat ik hier mocht zijn. De opening in 5 vragen. Kijk, dat is dan de vaste rubriek waarmee we beginnen bij onze hoofdgast. En misschien ken je ze al, Esther, maar we gaan ze toch met jou doornemen. Ja, Esther, hoe ben jij gaan dammen? Dat is via het schooldammen. Ik denk dat de meeste dammers, in ieder geval de meeste dammers van mijn generatie, zo zijn begonnen met dammen. Dus in Wageningen werd schooldammen georganiseerd. Nou, ik deed eigenlijk gewoon aan ieder schooltoernooi mee wat er was. Dus ook aan het schooldammen. En toen won ik 10 gratis damlessen. Toen was ik niet meteen verkocht. Maar het jaar daarop deed ik weer mee. Won ik weer die 10 gratis damlessen. En toen hadden ze heel slim aan het einde van die serie hadden ze een toernooitje georganiseerd. Ja, ik zat daar later nog eens aan terug te denken. Ik weet wel dat we hadden in de omgeving ook een toernooitje waarbij iedereen een beker kreeg. Ik kan me niet herinneren of dat het was of dat ik wel in een top 3 of zo eindigde. Maar in ieder geval, ik won daar een beker. Ja, toen was ik verkocht. Kijk. Mooi. Ja. En wie is jouw favoriete dammer uit de geschiedenis? Ja, ik had inderdaad al een beetje gekeken naar de vragen, een beetje terug. Het zijn de standaardvragen, dus ik wist dat er ging komen. In principe ben ik niet zo goed in kiezen. Maar deze vraag is voor mij makkelijk te beantwoorden. Want als trainer is het fantastisch
dat Ton Sijbrands er is geweest. Mhm. Als ik namelijk een training wil geven over een willekeurig speltype, dan kan ik gewoon naar TurboDanBase gaan. Dan zet ik in het zoekmasker het framework van dat speltype. En dan zet ik daarbij Sijbrands. Nou ja, dan heb je gewoon in principe je trainingsmateriaal klaar. En ik weet ook gewoon zeker dat ik er dan in ieder geval niks aan kan verpesten. Want zijn zetten zijn sowieso goed. Dus het is altijd leerzaam materiaal. Oké. Dus Ton Sijbrands is ook de ideale trainingsmateriaal voor jou. Ja, absoluut. Ja, we hebben een boek hier op tafel liggen, dus we zijn er ook mee bezig. Hard aan het studeren. Dan is het natuurlijk wel een spannende vraag of Ton ook nog genoemd wordt bij de mooiste partij uit de geschiedenis, volgens jou. Ja, nou ja, daar wordt het dus helemaal lastig van. Ja, wat is dan de mooiste partij in de geschiedenis? Want ja, je kan uit zoveel dingen kiezen. Ja, ik ben ook nooit goed geweest in lijstjes met muziek en zo. Dat heb ik eigenlijk ook niet echt. Maar nou ja, jullie hadden het net bijvoorbeeld over Dipman. Wat ik heel mooi vind is gewoon esthetisch gezien partijen met bepaalde structuren op het bord. Dus je hebt bijvoorbeeld de partij van Dipman tegen Tsipas, waarbij ze allebei zo'n linie tegenover elkaar hebben staan, dat het helemaal zo geblokkeerd staat. Dat vind ik bijvoorbeeld gewoon esthetisch heel erg mooi. Daardoor vind ik ook standen met gewoon linieblokkade van de flankaanval. Dus je hebt bijvoorbeeld een overwinning van Schwartzman op Gantwarg, een rapid partij. Ja, eigenlijk gewoon iedere partij met een geslaagde linieblokkade vind ik al mooi, maar ja, daarin werkt het echt heel mooi. Maar ja, als ik daar verder over na zat, ik zat er nog wat verder over na te denken. Ik vind bijvoorbeeld ook gewoon dingen mooi die, als je wat jonger bent, als je nog begint met dammen, dan kom je soms ook dingen tegen die gewoon een heel grote indruk op je maken. Mm-hmm. Bijvoorbeeld dat offer van Schwartzman tegen Bershchenko, weten waarschijnlijk de meeste dammers ook wel. Dan heeft hij aan de rechterkant een vuist staan. Dan speelt hij 30-24, loopt hij in de 1-2... om vervolgens heel veel zetten later pas door te breken op de linkervleugel. Nou ja, dat maakt ook echt een enorme indruk. En ja, je hebt van Johan Kraaienbrink was jarenlang trainer van mij ook, gewoon in Wageningen bij de jeugd. En die heeft echt gewoon, ik denk 5 jaar lang, bij iedere partij waarin er een halve hekstelling op het bord stond, of iets wat in de buurt kwam van een Potkoa, geroepen: Groenendijk Chichoki. Je spreekt Chichoki eigenlijk niet zo uit, maar daardoor bleef het wel beter hangen. Dat is een partij van het EK Pupillen, waar Jan 11 was, dacht ik. Oké. En echt een fantastische partij, helemaal voor een 11-jarige. Ja. Nou, ik weet niet of de bedoeling is dat ik hier korte antwoorden op geef. Dit waren de korte vragen. Ja. Hey, we hebben dus weer wat even te zoeken. We gaan even wat meekijken. Ik dacht, het is ook meteen leuk voor inderdaad voor het beeldmateriaal. Ja, precies. Kan je meteen super. wat erbij zetten. Dank voor al deze voorzetten. Heel goed. Nou, de Dipman Tsipas, dat is ook wel eentje die bij mij naar boven komt. Echt een fantastische partij. Ja. Linieblokkade, mooi woord. Op welke prestatie van jouzelf ben je het meest trots? Ik ben eigenlijk meer trots, denk ik, op mijn prestaties, maar dat is een beetje lastig te zeggen als trainer dan als speler. Dat is altijd lastig te zeggen van wat daarin is je eigen aandeel dan als coach. Maar wat ik bijvoorbeeld heel mooi vond was, niet het afgelopen jaar, maar het jaar daarvoor deden we bij de KNDB-beker mee met een talentteam. Dus dat waren echt hele jonge spelers. Dat was met Fleur Kruismulder, Julia Binsarovska, Alex Osianko en Louise Gabbert. Dat deden we eigenlijk gewoon omdat die bij hun eigen club had geen team of ze konden daar niet meespelen. En zo konden we ervoor zorgen dat zij ook konden spelen. En toen hadden we ook van tevoren, had ik er wel over nagedacht van hoe pak je dat eigenlijk aan als team. Want dat had ik nog helemaal niet zo vaak gedaan. Dus toen hadden we ook echt van tevoren eventjes bij elkaar gekomen van hoe zorg je nou voor dat je elkaar ook kan steunen tijdens zo'n toernooi. Want ik dacht, ja, dat gaat heel zwaar worden. Dat is gewoon de bekerfinale, dus allemaal sterke teams. Mm-hmm. En toen deden ze het echt fantastisch. En uiteindelijk eindigden ze op punten gedeeld derde. En in de eindrangschikking 6e. En Fleur Kruisman die scoorde 100% daar. Maar gewoon als team ging dat gewoon echt heel goed. Dat was echt heel gaaf. Ja, Oké. Mooie prestatie om trots op te zijn. En de keerzijde ervan is ook interessant of dat dan een eigen partij wordt. Of ook misschien niet als trainer, maar we vragen ook altijd: wat is je pijnlijkste partij of blunder? Ja. Nou, dat was ook moeilijk kiezen. Ik heb een behoorlijke verzameling van blunders. Dat valt er al mee. Ja, ik heb echt de meest bizarre dingen gedaan. Dat is ook leuk voor het beeldmateriaal straks. Ik heb bijvoorbeeld een keer in de halve finales van het NK Vrouwen
tegen Leonie de Graag. Dat is denk ik wel echt mijn meest bizarre blunder. Heb ik gewoon letterlijk 3 schijven weggegeven. Maar niet op een manier dat je denkt van ik ben een combinatie aan het uithalen of zo. Maar ik had net een gestumdoorstoot geplaatst met 33-28. Ik neem aan dat het beeldmateriaal later bij komt. Dus, We gaan het opzoeken. Ja. Het is terug te vinden. En ik was van plan om daarna... met 28-22. Ik was van plan om daarna 33-28 te doen. En dan met 37-31 te ruilen. Volgens mij was het niet eens een goed plan. Maar in ieder geval, dat was mijn plan. En ik ben weer aan zet en ik speel 37-31. Oké. En er worden gewoon 3 schijven geslagen. Je was eigenlijk in je hoofd was je al 1 zet verder dan... En wat bijvoorbeeld ook nog een keer... ik ben gul met blunders. Sorry. Ja, nee, heel goed. Ga door. Maar dat is misschien de meest pijnlijke, want dat was op mijn verjaardag. Bij Gelders, dat bestond toen nog, Gelders kampioenschap aspiranten was dat. Mhm. Laatste ronde. Ik weet niet zeker of het klopt, maar in mijn herinnering was het ook nog eens zo dat als ik die partij won, misschien dat ik me dan plaatste voor de halve finales en anders niet. En ik had een 4-om-1 met 1 dam en 3 schijven netjes aan de rand. Er kan gewoon tegen 1 dam. Er kon gewoon echt niks misgaan. En ik speelde dat dus zo dat je op een gegeven moment achter 1 schijf kon lopen en die kon niet meer weg. Dus die werd altijd geslagen. Oh. Nou, toen heb ik echt de rest van de dag chagrijnig op de bank gelegen en niks meer gedaan. Ja. Oké, herkenbaar. We gaan naar de positieve kant, Esther. We gaan onze gast wat beter leren kennen. En je moet me even corrigeren, Esther, als ik het fout zeg. Maar we hebben het opgezocht. Je bent 32 jaar. Je bent woonachtig in Vianen. Opgegroeid in Wageningen. Al jaren lid en spelend bij WDSV. WSDV. WDSV, oh sorry. SDV. Ja. Oké. Nou, in ieder geval de club in Wageningen daar. Op 11-jarige leeftijd begonnen met dammen en verslingend geraakt aan het spel. 8 keer deelgenomen aan het NK Vrouwen. In 2018 een gedeeld eerste plaats bereikt. De barrage die ging verloren tegen Heike Verheul, jouw clubgenoten. In 2014 werd je Nederlands sneldamkampioene. Esther heeft een academische lerarenopleiding primair onderwijs afgerond en heeft van haar hobby haar professie gemaakt. Ze is professioneel denksporttrainer en promotor. Niet alleen dammen, maar ook schaken komt aan bod. En ze is dus de coach van het meisjestalentprogramma van de KNB. Kortom, een veelzijdig iemand. Dit klopt, Esther? Ja, dit klopt vrij aardig. Tegenwoordig is het is eigenlijk ik ben begonnen in 2020 en het is eigenlijk steeds meer toegespitst op talentcoach zijn. Ja. Maar al die dingen kloppen. Daar gaan we het zo nog over hebben, want eigenlijk is dan gelijk de vraag, ben je meer speler of coach? Want wat is leuker, zelf kampioen worden of een pupil die van jou die kampioen wordt? Nou, gelukkig heb ik met dat laatste echt veel meer ervaring inmiddels. Dus dat gaat heel goed. Het begon nog wel toen ik dus in 2020 ermee begon. Toen was ik misschien ook nog wel met een halfbeen bezig met mijn eigen carrière als speler. En zeker toen ik begon als coach. Ik ben meteen nadat ik jeugdspeler af was, direct het volgende jaar meegegaan als coach naar het WK Jeugd was dat toen. En toen was ik echt ook nog wel bezig als speler en dacht ik ook veel na over mijn eigen carrière. Maar zeker de afgelopen jaren is dat volledig gegaan richting het coachen. Je hebt toch niet nog een soort van heilig vuur dat je nog kampioen wil worden? Of zoals Alexander Baljekin, die toch nog even 1 keer per jaar even laat zien aan dat hij eigenlijk wel gewoon heel erg goed is. Nou ja, kijk, Alexander Baljekin heeft sowieso natuurlijk een andere rol. Want dan is Rick Keurentjes er als de coach van de spelers. Oh ja. En in principe ben ik in het vrouwenprogramma meer de Rick Keurentjes dan de Alexander Baljekin. Ja. Dus dat gaat sowieso al lastig. Maar inmiddels heb ik dat ook niet meer. Maar dat komt ook gewoon omdat ik inmiddels met de meiden gewoon al zo ver ben en al zo ver vooruit denk over andere doelstellingen. Dat klinkt nu een beetje raar, maar het Nederlands kampioenschap vrouwen, zeg maar de titel bij de vrouwen, stelt in die zin ook al niet zoveel meer voor dat ik denk van dan wil ik echt dat bereiken. Je wil gewoon een wereldtitel voor een van jouw pupillen. Ja, absoluut. Ja, en zelfs daar eindigt het niet, maar daar komen we misschien nog op. Oh, nou, daar gaan we zo meteen nog verder op in. Wat ik nog opvallend vond is, jij hebt een scriptie geschreven tijdens je studie over de winnaarsmentaliteit bij jeugdtoppers.
En hoe herken je winnaarsmentaliteit en hoe kun je dat stimuleren? Ja, het was bij het voetbal was dat. Bij de KNVB was dat. Nou moet ik wel zeggen dat het wel... Ja, überhaupt het begrip winnaarsmentaliteit is al discutabel. En wordt denk ik heel vaak misbruikt eigenlijk. Dus volgens mij was ook... Ja, ik denk dat winnaarsmentaliteit erin zat om het een beetje catchy te maken. Maar ging het meer om de mentale factoren die van invloed zijn op het succes van sporters. Okay. Dus over weerbaarheid gaat het dan bijvoorbeeld. Over het aangaan van uitdagingen. Allerlei soorten factoren. En dat is gewoon, dat is van heel erg groot belang. Dat is in principe gewoon waar ik het grootste gedeelte van de tijd mee bezig ben met de spelers. Ja. Kun je daar een voorbeeld van geven? Wat je dan meemaakt met je spelers of wat je dan aanreikt? Nou ja, bijvoorbeeld ook gewoon überhaupt de instelling. Wij hebben vanuit talentontwikkeling heel erg de instelling. Wij zijn bezig met de lange termijn, niet met de korte termijn. Dus dat betekent ook als je een toernooi gaat spelen, zelfs een toernooi zoals dit. Je kan het zo spelen dat je bezig bent met hoe kan ik nu op dit moment het meest succesvol zijn? Of je kan spelen met de instelling van hoe kan ik op de langere termijn succesvol zijn. Dus bijvoorbeeld wat heel veel jeugdspelers hebben is dat ze heel graag op openingstrucjes willen spelen. En dan makkelijk snel winnen. En op een bepaald niveau kan je er inderdaad succes mee hebben. Maar als je naar hogere doelen streeft, bij de wereldtop gaat dat natuurlijk niet lukken. Dus dat is bijvoorbeeld iets waarvan ik vrij snel zeg van hou daar maar mee op, want daar heb je op de lange termijn niks aan. Nee. En om die instelling erin te krijgen, dat is bijvoorbeeld iets waar ik dan mee bezig ben. Ja, mooi. Je vertelt al veel dan over het meisjesdammen in het algemeen. Hoe staat het vrouwendammen er volgens jou voor in Nederland? Ik denk steeds beter. Ik denk echt dat de meiden die nu bezig zijn daarin echt een belangrijke rol hebben. Je merkt het nu ook bij de jongere speelsters, bijvoorbeeld in de B-groep, die dan toch weer gaan opkijken ook naar de meiden die nu in de A-groep spelen. En het feit bijvoorbeeld dat Fleur en Lisa vorig jaar WK hebben gespeeld, dat zien anderen ook. En die zien dan ook van wow, dat kan dus gewoon. En ook als je zo jong bent, als je nog jeugdspeler bent. Ja. En die gaan daardoor ook weer anders nadenken. Gaan ook weer kijken van, als ik dat wil, wat moet ik dan nu doen? Dat stimuleert natuurlijk ook heel erg. En dat is er een tijdje wel wat uit geweest. Natuurlijk heb je wel Vitalia gehad, Olga gehad, Heike gehad lange tijd. Maar goed, daarvan is de afstand misschien ook weer wat groter, ook qua leeftijd. En die waren ook altijd niet... Of tenminste bijvoorbeeld Heike niet 100% op het dammen, maar echt een combinatie met een maatschappelijke carrière. Ja. Dus ik denk dat het heel goed is dat we nu echt een aantal jonge meiden hebben die er echt vol voor gaan. Eigenlijk gewoon op dezelfde manier zoals onze A-sporters dat vroeger ook hebben gedaan in de jeugd. Ja, want dan heb je het echt over de topsport. Als je die topsport doortrekt, het opboksen tegen de speelsters uit Oost-Europa is altijd lastig. Maar zoals je het net vertelde, zijn die ambities, Ja. Dat is wel interessant eigenlijk. Toen we dus begonnen met het programma, dus in 2020... toen was dat inderdaad nog zo. Toen ik speelde, was dat al zo dat er best wel iets leefde van... toen speelde natuurlijk Rusland en Wit-Rusland ook nog. Dus toen leefde het best wel van op EK's jeugd, WK's jeugd. Dan hoorde je wel eens van... je moet tegen een Russische. Dat is zwaar. Dat was eigenlijk gewoon de eerste stap om dat eruit te krijgen. Want dat was toen we daarmee begonnen, leefde dat echt nog. En dat is inmiddels, met Russen en Wit-Russen is dat nu helaas überhaupt even niet zo. Ja. Maar dat leeft nu überhaupt helemaal niet meer. Als ze nu, in ieder geval de meiden uit het programma, als die naar een EK-jeugd, WK-jeugd gaan, die gaan er gewoon voor de bovenste plekken naartoe. Dus die zijn dan niet meer bezig met, ik speel tegen iemand uit dat land. Ja. Dus dat hebben we daar al doorbroken. En die lijn zet zich dan natuurlijk ook gewoon door bij de senioren. Ja. En jouw verwachting is... je zei net al iets daarover, die ambities. Ja, dat is wel interessant. We zijn dus begonnen, dus ook weer toen in 2020, toen we begonnen met dat programma. Toen was eigenlijk een beetje, toen was in principe denk ik best logisch. Was gewoon het idee van, de doelstelling van dit programma is uiteindelijk
op de lange termijn aansluiting bij de wereldtop vrouwen. Dat was het idee. Ja. Maar gelukkig zijn we later toch wat verder gaan denken. Dachten we, waarom is dat eigenlijk een grens? Als je daar een lat legt, dan ga je ook eigenlijk niet voor het maximale. Dus eigenlijk, ik wil gewoon weten, waar eindigt het? Die vraag die altijd wordt gesteld. Ja. Waarom zijn mannen dan beter dan vrouwen? Ja, ik weet het niet. Mm-hmm. Misschien wel hoor. Kijk, dus altijd voor mannen is dat heel gevaarlijk om dat te zeggen. Maar goed, ik als vrouw kan het wel makkelijk zeggen. Ja, ik hou de optie wel gewoon op. Het kan natuurlijk best dat er iets is in het brein of iets anders. Waardoor het inderdaad zo is dat mannen dat op de een of andere manier beter kunnen dan vrouwen. Maar er is geen enkel bewijs voor. Als je kijkt in het schaken bijvoorbeeld, dan is dat bewijs er in ieder geval niet. Daar zijn best wel wat onderzoeken naar gedaan. En dan is het ook zo, er zijn ook theorieën bijvoorbeeld dat statistisch gezien er gewoon zo weinig vrouwen zijn, dat het heel normaal is dat er nooit een vrouw in de top... er is ooit 1 vrouw geweest in de top 10 bij het schaken, Judith Polgar. Die is ooit 8e geweest op de wereldranglijst. Maar verder nooit iemand. Ja. Bij dammen al helemaal niet. Maar dus de reden is er nog niet voor gevonden. Dus ik wil eigenlijk gewoon weten van waar ligt die grens? Mm-hmm. Hoe ver kan het komen? Ja. En het mooie is ook als je die lat heel erg hoog legt. Als je zegt van de wereldtitel bij de vrouw is een tussenstap. Maar daarna willen we door en willen we kijken waar de grens ligt. Dan moet je ineens ook heel anders gaan trainen, heel anders toernooien ingaan. Want dan is het ineens niet meer voldoende als je nu denkt, kijk bijvoorbeeld bij het afgelopen WK. Lisa werd 4e. Bij het afgelopen EK werd Julia 5e. Die is 15 jaar. Lisa werd ook weer 7e. En plaatste zich allebei weer voor het WK. Op die leeftijd, als je als doel stelt wereldtitel bij de vrouwen. Nou, gaat lekker. We zitten goed in de richting. Ja. Maar als je zegt, daar eindigt het niet mee. We gaan kijken hoe ver het komt. Dan worden er ineens weer luikjes geopend. Dan is het de vraag, maar wacht even. Als ik eigenlijk ook wil kijken naar hoe ver zit ik van de top van de mannen. Mm-hmm. Wat moet ik dan eigenlijk doen? Ja. Hoe doen zij het eigenlijk met openingsvoorbereiding? Hoe doen zij het überhaupt met een ritme tijdens het toernooi? Wat doen ze allemaal? Hoe hebben zij dat eigenlijk gedaan? We combineren met school. En hoeveel uur trainden zij dan niet? Wat deden zij aan zelfstudie? Dan ineens wordt die lat veel hoger gelegd. Ja. Maar dat is wel interessant wat jij zegt. Dus inderdaad, vrouwendammen alleen is niet de ambitie, het doel, maar inderdaad alles uithalen en ook kijken hoe ver je kan komen, ook bij het algemeen. En je zei al, voor mannen is het een gevaarlijke vraag. Hè? Dus wij zaten ook een beetje mee te worstelen, zeg je in alle eerlijkheid. Want inderdaad, dat is wel een vraagstuk waar je over kan nadenken, inderdaad. Ook als je kijkt naar Oost-Europa, daar zie je wel dat er, naar mijn gevoel, bijna op dezelfde manier wordt getraind met de vrouwen als met de mannen. En toch zie je dat er verschil is. Ja. Je hebt ook contact met Erik Scherder, dus ik vroeg me af of jullie het daar ook over hebben gehad. Want ik heb wel ergens een keertje gelezen, denksporten betekent dat je heel erg moet visualiseren en abstract moet kunnen denken. En dat daar misschien een verschilletje zou kunnen zijn, want inderdaad, de breinen zijn hier en daar verschillend. Misschien ook nog testosteronverschil. Heb je daar met Erik Scherder ook wel eens over gehad? Ja. Nou, contact is een beetje een groot woord. Ik heb hem 1 of 2 keer geïnterviewd. Maar toen heb ik het hem wel gevraagd. Maar toen merkte ik ook wel dat ook bij hem er nog wel wat terughoudendheid. Ja, het is gewoon, wat ik zei, het is gewoon voor mannen een gevaarlijk onderwerp, denk ik. Of althans, dat kan het zijn. En voor een wetenschapper, als het niet precies, dat is het al helemaal. Dan is het ook duidelijk. Voor hem is dat helemaal zo. Dus hij kwam daar ook niet echt met heel duidelijke bewijzen over. Maar ik denk dat het super interessant is. Volgens mij is het gewoon ook niet goed genoeg onderzocht. Kijk, ik zou denken, bijvoorbeeld het programma wat wij nu hebben bij de meiden, bij de vrouwen. Ik sta er heel erg voor open om te kijken van of je dat kan gebruiken om te onderzoeken van als je daar nou maximaal alles op inzet, wat komt er dan uit? Waar ligt dan de grens? Dat zou bijvoorbeeld heel gaaf zijn. En dus dat voorbeeld wat ik noemde van Judith Polgar, dat is eigenlijk de enige die het dus ooit echt is gelukt. Alleen, ik weet niet of jullie het verhaal kennen de achtergrond kennen van Judith Polgar. Nou ja, ik weet dat het een van de 3 zusjes is en dat ze vanaf
ik geloof bijna vanuit het wieg zijn getraind door hun vader. Ja, dus het is echt gewoon gestart als een project. Als het bewijs dat in het nature-nurture debat... dat het talent niet is aangeleerd, niet is aangeboren... maar dat je dat kan aanleren. En die hebben dus gewoon jarenlang 8 tot 10 uur per dag getraind. Toen ze gewoon kind waren. Dat is gewoon bizar. En gewoon hebben thuisscholing gehad en zijn gewoon ook alle toernooien afgegaan. Ja, ik wil kijken of het ook kan zonder zo'n bizar ritme. Maar met de methodes die voor bijvoorbeeld de huidige A-sporters ook zijn. Maar dit is dus ook al een stukje mindset, hè? Want toen je dat net zei op de vraag van wereldkampioen worden, ja, misschien kijken we wel verder. Toen had ik als eerste zo'n soort een beetje Jannes van der Wal bij Mies Bouwman idee van, ja, wat is er dan verder? Wereldkampioen worden, het universum in? Of wacht even, we hebben ook nog zo'n parallel universum waar die mannen zitten te dammen. Ja, en laten we daar dus even wat van het plafond gaan afbreken of zo. En dat is natuurlijk, bij mij kwam dat niet meteen als gedachte, maar ja, ik kan me voorstellen dat jullie daar ambities over hebben. Ja, en bij mijzelf dus ook niet meteen. Dus blijkbaar is daar iets in de mindset dat je als eerste inderdaad gewoon dat plafond hebt staan. Ja. En sterker nog, ook dit hele concept komt niet eens van mijzelf, maar heb ik van Judith Polgar, die dat zelf zei in een podcast van, als je die grens daar stelt bij de vrouwen. Zij zei dat eigenlijk was, zij dacht dat de huidige wereldkampioen bij de vrouwen schaken alleen al 20, 30 ratingpunten omhoog zou gaan als zij die lat zou leggen bij de mannen. Dus niet dat ze dan meteen, natuurlijk niet, zeker niet op deze leeftijd, dat je dan ineens meteen ook de top bij de mannen haalt. Maar überhaupt gewoon doordat je al dat hogere streeft, eigenlijk heel logisch. Dan ga je gewoon harder werken. Ja, net zoals je tegen jouw meiden inderdaad zegt, wees niet bang voor de Russen. Die zijn, Oké, ik vind het een heel mooi idee. Je kunt ook kijken naar de ontwikkeling van jongens en meisjes. Hè. Ik vind het heel... dat wordt als gezegd, meisjes zijn wat sneller in de ontwikkeling. Ik vind het heel interessant om nu te zien dat volgens mij bij de welpen en bij de pupillen, als ik het goed heb, bij het laatste slalomkampioenschap, een meisje kampioen werd, Nederlands kampioen, in het algemeen. Bij de welpen nu de laatste keer niet, maar is in het verleden ook wel redelijk recent is dat ook wel eens gebeurd. Ja, ik had het ergens hier opgeschreven. Bij de pupillenmeisjes, of bij de pupillen was het Fine Martens die kampioen werd, wel bij het algemeen. Ja, en volgens mij was het bij de welpen Gwen. Die speelden samen in één toernooi, zeg maar. Oké. Maar dus daar was het niet het geval. Gwen is overigens een trouwe luisteraar en fan van deze podcast. Hebben we gemerkt. Wat goed. Ja. En Fine die zit hier beneden tussen die dammen op dit moment. Ja, zeker. Ja. En een aantal jaar geleden is Julia bijvoorbeeld ook kampioen geworden bij Pupillen Algemeen. Ja, dat is interessant om te zien hoe die ontwikkeling dan gaat. En Marlijn Moenen was heel dicht bij de titel bij de aspiranten algemeen. Dus, ja. Nou, mooie ambitie. Nog iets over het talentprogramma zelf. Hoe ziet dat eruit en wat is de kern daarvan? Want dat weten misschien niet alle luisteraars. Nee, dat is ook in de afgelopen 4-5 jaar is dat ook wel telkens weer ontwikkeld. Maar eigenlijk hebben we gewoon telkens wel als uitgangspunt het programma genomen wat er staat voor de jongens. Want dat is echt ontzettend succesvol. Alle huidige A-sporters die komen uit dat programma. En dat is wel anders dan, want je maakte net ook een referentie naar hoe het in het Oostblok gaat. Dat is wel echt anders. Want de Nederlandse visie, zal ik maar even zeggen. Het Nederlandse idee is dat heel veel komt vanuit zelfstudie. En daardoor beginnen we vaak ook pas wat later op wat latere leeftijd dat spelers ook in het programma komen. Want zodra spelers in het programma komen, dan is het ook echt het idee om die langdurig te begeleiden. Dus daardoor is sowieso de selectie ook pas wat later. Want het idee is gewoon, als je in het programma komt, dan zien wij potentie voor de absolute wereldtop. En dan willen we ook echt zo langdurig begeleiden. Maar uiteindelijk zie ik de meiden eigenlijk helemaal niet zo heel veel. Ik heb ongeveer 10 individuele trainingen per jaar.
Nou ja, als je dat aan een fysieke sportcoach vertelt, die valt flauw. Dat is gewoon minder dan dat je bij een gewone sportclub hebt als je 1 keer in de week traint natuurlijk. Ja. Maar daarnaast hebben ze ook nog wel wat groepstrainingen. Dus ik denk dat ze ongeveer, dat ik ze misschien ongeveer 2 keer in de maand zie. En dan hebben ze daarnaast ook nog wel allemaal een eigen trainer die ze ook nog wel 1 keer in de maand in ieder geval zien. Maar het grootste gedeelte is wat ze zelf doen. Zelf thuis uit damboeken studeren, combinaties oplossen, online partijen en je begeleidt ze tijdens toernooien. Ja, en dat is een groot deel. We spelen heel veel toernooien. We zijn dus net terug van het EK. Meerdere World Cups in een jaar. Morgen vertrekken we naar de World Cup in Riga. Dus bij toernooien ben ik veel. En dan zit dus heel erg ook op die mentale begeleiding waar we het net al heel even over hadden. Ja, mooi. Ben jij ook betrokken bij Droom Damsters? Nou, ik niet zo, maar ik zie daar wel iemand die daar heel erg bij betrokken is. Dan gaan we Nicole er even bij vragen. Ik ga even regelen dat ze een microfoon krijgt. Ja, welkom. Nicole de Vries. Ja, dat ben ik. Jij bent voorzitter van Droomdamsters, de stichting. En Droomdamsters organiseert ook dit NK. Mm-hmm. Vertel eens, hoe is Droomdamsters ontstaan en waarom? Nou, we merkten een jaar of 3,5 jaar geleden dat in de Nederlandse Dambond heel weinig vrouwen en meisjes aan het spelen zijn. Ik geloof dat de statistiek toen was 1,5% van het complete ledenaantal van de Nederlandse Dambond was vrouw. Nou, dat is natuurlijk super weinig. Ja. Dus daar wilden we heel graag wat aan doen. Dat is dus de reden dat we zijn ontstaan. We willen heel graag de meisjes die dan beginnen met dammen. Je ziet als ze jong zijn, zijn de jongens en meisjes nou redelijk 50-50. Maar op een gegeven moment zakken alle meisjes weg en blijven de jongens dammen. En dat valt ons toch tegen. Dus wij proberen die meisjes nu aan het dammen te houden. En weet je ook waarom ze dan niet meer doorgaan met dammen? Heb je daar een idee van? Wat wij de afgelopen jaren hebben gemerkt is dat de meisjes heel veel behoefte hebben aan het sociale contact. Dus lekker met elkaar kletsen en ondertussen dammen. Of dat we toernooien organiseren van een paar dagen lang voor wat oudere meiden. En die vinden het dan geweldig om na de partij nog met elkaar te eten, et cetera. Dus, en de jongens, sommigen vinden dat natuurlijk ook heel leuk. Maar de algemene trend is dat die daar wat minder last van hebben. Ja. En wat voor activiteiten organiseren jullie? Of wat heb je in petto? Zoals ik net al zei, focussen we heel erg op het sociale. Dus wij organiseren veel meisjestoernooien voor meiden rond de 8 tot en met 13 jaar. Dus echt die jonge meiden die net beginnen. En de laatste keer dat we dat deden, hadden we 45 meisjes die meededen. Dus je merkt wel dat er heel veel behoefte aan is. En verder organiseren we ook toernooien voor gevorderde dames. Dus we hebben meerdere Grand Prix gehouden. En dat is, in september komt er nog eentje. Dat is gewoon een groep dames dat al heel goed kan dammen. En dat is veel serieuzer. En op dit moment organiseren we dus het NK Vrouwen. Ook niet onbelangrijk. En we merken ook, dit is ons 3e jaar al. En we merken dat het eigenlijk heel goed gaat. We horen veel minder klachten. En de vrouwen vinden het heel leuk om gewoon lekker met elkaar... natuurlijk hartstikke serieus te dammen, maar daarnaast wel samen weer een kopje koffie te drinken. En dit is ons laatste jaar dat we het NK Vrouwen organiseren. Dus 3 keer is voor nu even mooi geweest. En we hopen dat we in de komende jaren een keer een internationaal mogen organiseren. Dus dat is onze ambitie. Ik ben even overgeschakeld naar een andere microfoon. Ik was daar in Heerde toen met het meisjestoernooi. Ja. Onze Henk van Renselaar van Wapenveld, die mocht daar mee organiseren ook. En was daar ook heel blij mee. Het liep heel mooi. Is zo'n toernooi ook misschien het accent dat je zegt, dat is meer voor de breedte sport, damesdammen? Waar Esther hier vooral ook voor de topsport is. Ja, absoluut. Ja. Is dat dan ook de toekomst van breedte sport met de damesdammen, dat er aparte toernooien georganiseerd worden? Ja, ik denk in ieder geval om het voor nu op te krikken wel. Kijk, ik kan helaas ook niet in de toekomst kijken, dus ik weet het ook niet zeker. Maar ik merk gewoon, die meiden die worden super enthousiast. Ik heb best wel veel reacties gehoord van wij hebben hier nog veel meer zin in dan in het NK Welpen. Mm-hmm. Dus dan
denk je wel, oké, er is dus wel heel veel behoefte aan. Je doet iets En- goed. Ja, precies. Dus zolang er behoefte aan is, blijven we het gewoon doen. En of het dan daadwerkelijk hoog nodig is om alle meiden aan dammen te houden en of dat de toekomst is, dat weet ik niet. Maar ik weet dat er heel veel behoefte aan is, dus daarom doen we het. Ik heb ook het gevoel dat jullie het proberen een beetje hip te maken. Mooie fotografie, is dat zo? Ja, absoluut. We willen echt heel erg af van het suffe imago dat dammen helaas toch wel een beetje heeft. Dus met mooie posters, mooi promotiemateriaal, maar ook met de look van ons eigen bestuur. Nou ja, ik ben voorzitter en ik ben 20 jaar. Nou, dat is natuurlijk ook wat frisser dan een stoffige man in de 70. En met alle respect naar alle stoffige mannen in de 70. Ik wil zeggen, hoor, de Rink en ik komen al een eind in de buurt. Ja, wij moeten ook misschien nadenken over een wat meer uitstraling van de podcast. Nee, maar daarom zit Nicole hier ook en Esther. Oh ja. Ja. Nee, maar we merken wel dat we daar ook heel veel positieve reacties op krijgen. Van, zo, jullie zijn nog zo jong en jullie doen dit als vrouwen. En dat, ja, daar word ik zelf ook weer heel enthousiast van. Ja, ik vind het wel heel leuk. Dat arbiteren, hele bestuur, dat is heel mooi. Ja. En is dat ook jouw favoriete Netflix-serie Queen's Gambit? Daar moet ik toch een beetje aan denken. Op een of andere manier. Ik heb hem natuurlijk wel bekeken. En ik herkende ook veel. Natuurlijk dat kent Esther ook natuurlijk, als vrouw in de damwereld. Ja, denk je soms wel, kijk je om je heen en denk, nou, daar zit ik dan weer tussen de mannen. Maar ten eerste laten we stellen dat ik niet zo'n toptalent ben als zij is. Maar je ziet wel, ook dat hebben ze heel slim gedaan, die serie. Ze hebben er zo'n leuk randje aangegeven dat, schaken is al wat bekender dan dammen, maar toch dat het veel minder stoffig werd en veel leuker ook voor jonge mensen. Dus wij hopen ook zoiets met dammen te kunnen bereiken. Ik weet niet of een Netflix-serie binnen onze ambities ligt, maar we hopen wel die kant op te gaan in ieder geval. Misschien nog laatste vraag. Want dit is al een derde keer dat het NK hier wordt georganiseerd door Droomdansers. Betekent dit dat jij volgend jaar weer zelf mee gaat spelen? Ja, wellicht. Als ik uitgenodigd word, zal ik er zeker weer over nadenken. Kijk, oké. Dankjewel Nicole dat je eventjes hier aanschoven om iets te vertellen over bedankt. Droomdansers. Ja. Succes met de stichting. Ja, Dankjewel. veel succes. Dan gaan we weer terug naar Esther. Denksport is dus jouw baan. Hoe ziet voor jou een gemiddelde werkweek eruit? Ik denk dat die niet bestaat, een gemiddelde werkweek. Nee, het is echt enorm afwisselend. Dus, dus nu bijvoorbeeld ben ik de hele week bij dit toernooi en morgen vertrek ik dan dus naar Riga. Dan ben ik de hele tijd bij het toernooi in Riga, maar dat is alweer een heel ander toernooi. Want Riga wordt helemaal een beetje speciaal. Want dat is eigenlijk onderdeel van een soort opleidingstraject dat ik heb binnen NOC-NSF. Dus daar zal ik veel meer meedraaien binnen het herenprogramma en heel veel samenwerken met Rick. Om daar vooral eigenlijk veel te leren als coach. Dus dat is weer heel anders. De week voor dit toernooi ben ik dan veel training aan het geven. Want ze hebben zoveel toernooien dat dan tussendoor moeten dan nog de trainingen. Ik heb ook nog een andere trainingsgroep, de CST heet dat, de Centrale Selectietraining. Dat zijn jongens en meiden in Nederland. Die geef ik ook training. Dus dan, bijvoorbeeld vorige week was ik ook hier in Hogeveen. Heb ik een training gegeven aan Roland, bijvoorbeeld Roland Kreeft. Dus dan ben ik gewoon ook zit ik veel in de auto om er naartoe te rijden. En dan geef je een training van 4-5 uur, zoiets. Ja. Dan rij je weer terug en dan ben je weer een volgende training aan het voorbereiden. Dan ben ik een dag op Papendal met Intervisie bijvoorbeeld. Met andere talentcoaches. Het is echt super veelzijdig. En het gaat over denksport. En we merkten net al, Friso, die trekt dammen een beetje voor, want die zegt WDSV, maar dus de D voor de S. Hoe is dat in jouw verdeling? Het is begonnen inderdaad dat ik het idee om dit te starten was wel, ik wilde heel graag dat een programma voor meiden opzetten. En gewoon maar kijken of dat zou gaan lukken. En ik wilde vooral gewoon veel bezig zijn met training geven en coachen. Mm-hmm. Maar in eerste instantie dacht ik, dat gaat niet lukken om daar mijn hele inkomen mee rond te krijgen. En toen deed ik toevallig een opdracht voor de Schaakbond om hun trainersdag te organiseren. Zo kwam ik in contact met allemaal schakers die gewoon als hun beroep hadden om alleen maar op scholen, op basisscholen, schaakles te geven.
En ja, ik dacht daarvoor had ik daar nog nooit van gehoord dat je daar gewoon je geld mee kon verdienen. Want volgens mij waren er op dat moment... Ja, Robert-Jan van der Akker is dat ook gaan doen. Maar op dat moment was er volgens mij nog niemand die dat deed. In ieder geval niet als fulltime beroep. Maar toen ik dat van hun hoorde dat het kon, toen dacht ik, dan moet het met Damme ook kunnen. En toen heb ik wel, omdat ik dus al wat dingen voor de schaakbond deed, ook wel een schaaktrainer 1 cursus gedaan. Dus heb ik heel af en toe iets met een schaaklesje gedaan. Maar eigenlijk bijna niet. Dus eigenlijk klopt de term nu al helemaal niet meer denksportdocent. Het klopt eigenlijk helemaal niet meer. Eigenlijk ben ik nu gewoon talentcoach dan. Toch, oh ja. Maar als je toch kijkt naar de schakers, kunnen wij nog iets van hen leren als het gaat om de ontwikkelen, trainen, coachen? Nou, sowieso van de breedte sportkant. Dat hebben zij echt heel goed op orde staan. Tenminste in die zin dat de sport gewoon heel erg groot is. Dat Queen's Gambit, dat hielp ook echt heel erg goed mee. Maar goed, dat is wel een teken dus dat die initiatieven zoals Droomdamsters... door het gewoon heel fris en leuk neer te zetten... dat wel echt kan helpen. Want de Queen's Gambit heeft ook echt veel nieuwe leden... voor de schaakbond bijvoorbeeld opgeleverd... Dus ik denk vooral dat. En verder, ik durf eigenlijk wel te zeggen dat wij de topsportkant bij het Damme echt heel goed hebben staan. Ik durf wel te stellen dat we het beter hebben staan dan bij de schakers. Maar dat komt ook doordat het schaken gewoon heel anders in elkaar zit. Daar gaat al zoveel geld in om. Dat is veel individueler georganiseerd. Ja. Terwijl bij het Dam is het echt zo. We hebben echt een team. Die team NL'ers, dat zijn ook echt een team. Die komen gewoon 3 dagen per maand samen om samen te trainen. En samen sterker te worden. En volgens mij is dat bij de schakers veel minder. Ja. Of tenminste, die regelen dat heel erg zelf. Ja. Dus het brood verdienen met dammen. Ik weet dat bij het NK Dames in de jaren 90 volgens mij ooit... Vitalia, die won ooit een fiets. Yeah. Toen speelde ik bij Nijverdal als haar clubgenoot. Speelde ze nog bij Nijverdal. Jij hebt ook een keer een fiets gewonnen, hebben we begrepen. Zo, jullie zijn wel goed op de hoogte, ja. Ja, we doen onze research. Hoe was dat? Ja, dat klopt. Ja, dat was een simultaan. Die was een simultaan van Ton Sijbrands. En de organisator, de zoon daarvan, had volgens mij een fietsenwinkel. Dus die stelde altijd een fiets ter beschikking. Nou moet ik wel zeggen dat er was een damesfiets was dat. En ik was de enige dame die meedeed. Dus ja, ik weet niet. Ik speelde wel uiteindelijk een remise. Maar nou ja, ik zal het nooit aan Ton vragen of daar nog enige hulp van hem bij zat of niet. Want ik wil het antwoord liever niet weten. Nou ja, nee, hij zal goed zijn best hebben gedaan. Maar in ieder geval, uiteindelijk won ik die fiets. Kijk, dus, dat is mooi. Dat doet me ook denken aan... Ik was weer bijna vergeten, maar Rink, wij hebben ooit nog het WK Meisjes georganiseerd. 26 jaar geleden. Ja, precies. Daarom was ik er bijna vergeten. In Doetinchem, heel lang geleden. Bij die fiets moet ik me even denken aan Mukhtia Nassanbaya. Ik weet niet of ik het helemaal goed uitspreek, maar... Ja. Zij kwam toen vanuit Mongolië en we verbleven op een vakantiepark in de buurt van Doetinchem. En we hadden geregeld dat iedereen op de fiets heen en weer kon. En toen kwamen we er op de dag van vertrek, zeg maar, de eerste dag dat we naar de ronde gingen, achter dat zij helemaal niet kon fietsen. Ja. Dat had ze in Mongolië nog helemaal niet geleerd, want ze reden daar paard, of in ieder geval ze... Dus toen hebben we een week lang heeft ze fietsles gehad. En op de laatste dag is ze... We hadden eigenlijk de weg af moeten zetten, denk ik. Maar is ze op de fiets? Ze zou op de fiets er naartoe. Ja, dat was wel een beetje lachwekkend. Maar goed, het was wel een leuke belevenis. En er is wel iets raars aan eigenlijk als je terugkijkt naar dat WK. Ja, precies. Want van de deelnemers daar... volgens mij waren er 4 of 5 Nederlandse deelnemers. En ook zelfs een Nederlandse arbiter, Marieke Kwant. Ja, Linda Sniedes onder andere. Linda deed mee. Jorien Alenk, denk ik. Ja, Jorien deed mee. Ja. Volgens mij deed Marielle ook mee. In ieder geval verschillende deelnemers waarvan je denkt... die zijn nu helemaal niet meer actief... of in ieder geval niet actief op zo'n NK als hier. En een paar andere speelsters die daar waren... die zijn hier wel op het NK actief. Of in ieder geval, had bijna hier gespeeld. Ja. En Daria was daar ook als jeugdspeelster vanuit Oekraïne. Heel jong meisje, ja. Maar goed, dat is lang geleden. We gaan ook terug naar lang geleden. Esther, toen jij nog in de luiers lag... was Karen van Lith wereldtop.
Is zij, mogen we zeggen, de grondlegger van het Nederlandse vrouwendammen op heel hoog niveau? Ja, ik denk dat zij zeker de vrouw is geweest. In ieder geval de vrouw in Nederland opgeleide vrouw die het meeste heeft bereikt. En ook gewoon voor het eerst heeft laten zien dat kan. Dat je de wereldtop kan bereiken. Heb jij haar ooit ontmoet of tegen haar gespeeld? Nou, ja, dat is op zich wel een grappig verhaal. Een beetje beschamend ook, maar ik weet niet of ze nu... Ze luistert nu nog niet mee. Dus nu nog niet, maar misschien later gaat ze de podcast wel terugluisteren, hoop ik. Ik denk niet dat ze dit weet namelijk. Maar dit was mijn eerste NK meisjes, was in Den Bosch. Was een NK aspirante meisjes. En ja, ik was echt nog helemaal bleu in de damwereld. Ik wist echt van toeten nog blazen. En ik was net bevriend geraakt met Heike. Heike Verhul. En wij speelden dus tegen elkaar. En aan het einde was Karin er dus. De Karin die was erbij. En die ging met Heike de partij bespreken. En ik dacht... Ach, heb je weer zo'n irritante moeder erbij die dan denkt dat ze ook een beetje kan dammen en die dan daar een beetje commentaar gaat geven van ja, je had daar dat. Nou, dat geeft ook wel aan zeg maar wat mijn damniveau had, want ik had dus blijkbaar ook niet door uit haar commentaar dat ze gewoon heel erg sterk was. Maar ja, ik hoorde dus pas later dat Karen van Lith was. Het voelt als het perfecte moment om haar te gaan bellen. We gaan naar de rubriek. Dampraat gaat bellen. Precies. Hoe is het met? Hoe is het met? Ja, en we gaan dus bellen met Brabant. Oh ja, gaan we ook bellen natuurlijk. Oh, techniek. Eens kijken of we haar in de uitzending kunnen krijgen. Gaat er al iets over? Oh, moet ik wel aanzetten. Met Karen van Lith. Hey Karin, goedemiddag met Rink van Marle. En Goedemiddag. Friso is hier ook en Esther is hier ook. We zijn met de podcast bezig. Welkom. Heel goed. Ja, welkom Karen. Eigenlijk heel erg eervol dat zo'n grote kampioene in onze show is. Volg jij het Nederlands kampioenschap vrouwen eigenlijk, wat nu gaande is? Ja, zeker. Dat volg ik. Oké. Ik zie net dat Fleur het offertje gedaan heeft en erachter is gegaan. Dus nou ja, ze heeft een terreinvoordeel, dus we zullen zien. Oké, Wat kijk. het gaat worden. Ja, Shane de Blien is heel erg onder de indruk, zie ik al. Ja. Kings Row nog niet, maar dat gaan we zien. Nee. Ja. Nou, dat klinkt alsof je dus de dammen nog wel echt een warm hart toedraagt. Waarom ben je dan gestopt met dammen? Waarom ik ben gestopt? Nou, omdat ik weinig tijd had. De kinderen waren klein, dus ja, dan komen er toch andere dingen op het pad die op dat moment belangrijker zijn. En ik heb natuurlijk toch een hele tijd aan de top meegedraaid. En op een gegeven moment is het ook goed, denk ik, om te stoppen. Mm-hmm. Ja, en dan ben je gestopt met dammen. Maar wat doe je dan op dit moment? Wat doe je in je huidige leven? Wat ik doe, ik werk nog steeds en ik doe productontwikkeling. Dat is wat ik doe, maar ik dam ook nog wel. Productontwikkeling? Wat voor producten? In de IT volgens mij, toch? In de IT, ja, klopt. In de IT, dus in de medical. In de medische sector, daar doe ik altijd productontwikkeling voor. Aha. Dus daar komt ook het analytisch vermogen zeg maar weer goed van te pas. Dus daar moet je ook wat verder vooruit kijken van nou, wat gebeurt er als we dit of dat doen. Ja, dat precies. Is natuurlijk wel heel leuk. Ja. En als we terugkijken naar jouw damcarrière, Karen, aan welke prestatie of welk toernooi denk jij met het meeste plezier terug? Even kijken. Ik denk met plezier terug natuurlijk aan de match tegen Zoya Kolubieva in Vught. En ook het wereldkampioenschap in Mali was voor mij bijzonder goed. Met Ton Sijbrands ben ik daar toen geweest. Dus dat zijn wel hoogtepunten. Maar natuurlijk ook de titels, de Nederlandse titels die ik behaald heb. Daar kijk ik ook nog met plezier op terug. Niet minder dan 11. En het WK in Mali geloof ik 1995. En 95. Ja, de WK-match 1996. Je speelde toen echt bloedstollende partijen tegen Kolubieva. Echt heel hoog niveau. Was jij toen echt op je allerbest? Ja, ik denk dat ik toen wel op mijn allersterkste was. Ja, en was dat ook de kans om wereldkampioen te worden? Want je zat er best wel dichtbij.
Ja, ik zat er inderdaad dichtbij. We hadden toen zeg maar, dat setsysteem was toen geïntroduceerd. En de laatste set, zeg maar, de laatste partij, maakte ik eigenlijk nog een blunder. Ja. Dus dat was jammer. Maar goed. En natuurlijk wel heel erg luxe om dan Tron Sijberhands als secondant te hebben op jouw WK. Dat lijkt wel heel bijzonder. Ja, dat is zeker bijzonder. Ik heb met Tom, zeg maar voor 95, een jaar daarvoor zijn we gaan trainen. En het is natuurlijk een eer als Tom je trainer wil zijn, want dat is heel bijzonder. Hebben jullie nog steeds contact? Nou, heel af en toe kom ik hem nog tegen bij de club. Hij is natuurlijk ook lid geweest van Heijmans Excelsior. Ja. Maar dus als we elkaar tegenkomen is het prima, maar niet heel veel contact. Nee, ik weet dat jullie dat is ook wel heel wat jaar geleden, misschien mijn Herengewaard nog eens een keer samen demonstraties hebben gedaan. Ja, dat klopt. In hoe heet het toernooi daar? In Herengewaard hebben we dat gedaan. Ja, precies. Ja, dus dat was ook leuk. Ja, we hebben natuurlijk Esther hier aan tafel, die ook veel ervaring heeft met Ton samen demonstraties doen. Ja. Ja. Ja, dat zie ik ook wel. Dat volg ik ook allemaal. Dus in die zin heb ik het natuurlijk nooit echt helemaal losgelaten. Ik heb ook nog wel eens daarna voor de club gespeeld. Toevallig gisteren nog een Sneldam-toernooi op de club. En Sneldam gaat het nog steeds goed af, dus dat is wel leuk. Dus heb je gewonnen? Ja. Oh, wow. Kijk. Ja. En volgens mij speel je ook op Leadwalls nog best wel actief. Ja, dat doe ik heel regelmatig, Sneldammen. Okay. En dat vind ik ook leuk. Dan hou je toch bij de scherpte. Je ziet het nog. Het dammen draag ik nog steeds een warm hart toe. Ja. Heb jij nog, je hebt ook heel intensief die toernooien gespeeld. En met Petra Polman en Leun Otte heette ze? Ja, Leun Otte. Heb je nog vriendinnen uit die tijd of is dat echt een afgesloten tijdperk? Nou, nee, dat is voor mij wel een afgesloten tijdperk. Je bent damvrienden en als we elkaar tegenkomen is het prima. Maar niet dat ik nog heel veel contact heb. Ik heb nog wel wat contacten lang onderhouden met Elena Altschul. Oh ja. Ja. Dus die woont in Duitsland en daar ben ik ook nog wel eens geweest. Maar goed, op een gegeven moment dan gaat je leven een andere kant op en dan wordt dat minder. Ja. En hoe is dat in die tijd voor jullie geweest toen ineens de damsters uit Oost-Europa naar Nederland kwamen? Kun je daar iets over vertellen? Even kijken. Nou ja, op zich was dat natuurlijk prima voor de krachtsverhoudingen, ook voor het Nederlands kampioenschap, dat sterker werd. Dus ik denk dat dat alleen maar positief is, ook voor de ontwikkeling van speelsters. Mm-hmm. Ja. En dat zie je nu natuurlijk ook. En het is natuurlijk toch leuk om je daaraan op te dragen. En bij ons was het natuurlijk alleen daarvoor was het alleen Nederlandse speelsters. En dan op een WK had je toch te maken met een ander niveau. Ja. Dus het is goed, denk ik, als dat Nederlands kampioenschap zeg maar ook van een hoger niveau is. Dat is denk ik belangrijk. Ja, precies. We hebben hier dus Esther, die is talentcoach van het talentenprogramma voor de meisjes. Heb jij een soort van gouden tip voor de talenten van nu om de top te bereiken? Heel veel trainen, doorzetten en eigenlijk nooit opgeven. Dus, en ook geloof hebben in jezelf, dat het mogelijk is en daar alles aan doen. Kijk, oké. En veel spelen ook tegen heren. Dat is natuurlijk ook belangrijk. Kijk, wij hebben natuurlijk ook de mogelijkheid gehad om tegen de wereldtop van de heren mee te spelen. En dat was ook met Zoya in Harderwijk, die toernooien. Ja. En dat was natuurlijk ook heel bijzonder. Ja, nou, dat is ook wel mooi. De Esther vertelde hier ook net dat ze als doel heeft ook niet alleen om dat een van de talenten wereldkampioen wordt bij de vrouwen, maar ook gewoon aansluiting vindt bij de mannentop. Dus dat ook wel een beetje die mindset, dat horen we jou ook terug. Ja, dat. Kijk, je moet eigenlijk gewoon zoveel mogelijk tegen de mannen spelen. Daar wordt je niveau hoger van. Als je in hetzelfde clubje blijft spelen, dan is dat lastiger, denk ik. Dan duurt het langer. Dus mijn advies zou zijn, speel zoveel mogelijk competitie met heren. En ook trainingssparringpartners en dat soort dingen, daar leer je heel veel van. Ja,
Dat heb ik ook met clubleden. Hebben we ook regelmatig getraind met Frank Teer. En Wim van der Kooi. Dus dat brengt je niveau toch naar een hoger plan. En in die tijd dat ik begon was natuurlijk damesdammen nog helemaal achtergeschoven kindje, zeg maar. Dan was het van we spelen tegen een vrouw, dus een makkie. Maar goed. Mm-hmm. Hey, en in die WK's en zo, dat je internationaal gespeeld hebt, daar moeten toch ook wel eens leuke anekdotes van overblijven, neem ik aan, of niet? Wat is iets bijzonders wat je in die tijd hebt meegemaakt? Ja, kijk, natuurlijk, toen had je het Russische systeem was natuurlijk nog veel op winst en die trainers en heel die sfeer was natuurlijk anders. En als ik dan won, dan werd er wel eens vanuit Moskou gebeld van wat gebeurt daar, hè? Maar dus dat was ook natuurlijk leuk om die hegemonie tussen die Russen in te komen. Ja. En uiteindelijk, dat was voor hen ook nieuw. Ja. Nou, dat is behoorlijk gelukt. Laatste vraag, Karen. Dat is ook de standaardvraag eigenlijk voor iemand die gestopt is met dammen. Alex Boksen wil dat ook weten. Wanneer zien wij jou weer terug achter de wedstrijddambord? Bijvoorbeeld bij het NK Vrouwen? Ja, bij het NK Vrouwen denk ik niet. Maar toevallig ben ik gisteren weer lid geworden van de damclub. Dus ik zal wel wat meer gaan spelen. Maar echte toernooien. In het verleden hebben ze me ook nog wel eens gevraagd of ik mee wilde spelen. Maar goed, het is niet even van je gaat er naartoe. Het heeft een voorbereiding. Kijk, als ik mee ga doen, dan ga ik niet om mee te doen natuurlijk. Mm-hmm, dus dan wil je ook iets neerzetten. Ja. En ik denk, weet je, zeg nooit, maar ik denk voorlopig nog niet. Nou, oké, maar er zit een kleine opening en je bent weer lid geworden, dus dat is wel echt super. Hoopgevend en mooi. Als je deze zomer nog wat training wilt, er zijn allemaal leuke zomertoernooien waar je aan mee kunt doen. Ja. Oh, Nijmegen wil jij zeker niet? Ja. Nijmegen, het zijn andere toernooien ook, maar Nijmegen is in de buurt natuurlijk. Ja, of als je ooit wilt trainen, van harte welkom natuurlijk bij MT groepstrainingen. Ja, kijk. Van harte welkom. Ja, maar goed. Kijk, die trainingen zijn natuurlijk ook leuk. Was in mijn tijd ook. Maar goed, wat je daarnaast nog traint, zeg maar, dat is ook belangrijk. Maar goed, het is... ik denk niet dat ik dat nog allemaal ga doen. Maar ik ga in ieder geval wel weer wat meer spelen voor de club. Oké, dat is mooi nieuws, Karen. Ja, super. Hartelijk dank dat je even bij ons in de uitzending wilde komen. Geen dank. En we gaan even kijken hoe het afloopt. Ja, precies. Ik zie dat Daria tussen gelopen is. En het, Oh ja. Het is even spannend hoe naar achteren en dan komt ze toch ver naar voren. Dus ik ben benieuwd. Precies. Nou, nog spannend. we gaan het zien. Ja. We gaan het volgen. Oké. Tot ziens, Karen. Doei. Ja, leuk dit. Ik had van tevoren nog gezegd... Wij hebben hier dus voor de kijkers... Ik zie niks. Dus ik had van tevoren nog gezegd tegen Riek... dan kan je me een beetje mooi zitten stoken... dat je dan zegt van... Fleur kan niet winnen. Ja. Nee, bedankt, Karen. Ja, nee, het is wel heel typisch. Want inmiddels zijn ze op set 43... maar de computer... de grafiek... die is nog blijven steken. Dus ik weet niet of er in mijn internetverbinding iets misgaat. Ja, dus er moet zelf worden nagedacht. Ja, dus ik moet echt zelf taxeren nu. Ja. En zoals Karen het zei, Fleur krijgt terreinvoordeel. De stand is gelijk in aantal schijven, maar ze krijgt terreinvoordeel. Dus we gaan het zien. Ja. We gaan even terug naar jou, Esther. Ja, heel leuk trouwens om Karen zo te horen. Ja, mooi. Ja, toch? En fijn. Sowieso, ik heb ook het idee dat deze podcast nu al langer is dan de andere podcasts. Dus we moeten even kijken. Het gaat goed dus, denk ik. Hè? Er is veel te bespreken. Er is veel te zeggen over vrouwen dan. Maar we hebben niet hier met een huurbaas iets dat we eruit moeten. Hè? Dus we kunnen nog even door, toch? Ja. Kun je nog iets zeggen over je samenwerking, maar de samenwerking met Ton Sijbrands? Want je hebt hem in masterclasses bijgestaan. Volgens mij lees je ook mee op zijn boeken. Ja, klopt. Ligt hier, deel 1 ligt hier voor ons. Kun je er iets over zeggen, over jullie samenwerking? Ja hoor. Het is begonnen ooit toen ik een bijvak sportpsychologie deed. En toen werd daar gezegd van dan moet je iemand uit de sportwereld interviewen. En toen was het eigenlijk mijn vader die tegen me zei van... dit is je kans, je moet Ton Sijbrands vragen. Ja,
Ik zei, ja, maar dat durf ik echt niet. Dat ga ik niet doen. Maar goed, uiteindelijk heb ik het toch aangedurfd om een brief te schrijven en dat te vragen. En toen mocht ik langskomen voor een interview. Dus ik had me voorbereid op, een uur dacht ik zoiets. Misschien 2 uur. Nou ja, uiteindelijk, volgens mij was ik er om 11 uur of 12 uur of zo. En om 6, 7 uur 's avonds zei hij, ja, sorry Esther, normaal gesproken zou je echt langer mogen blijven. Maar we moeten toevallig de volgende dag volgens mij op vakantie weg. Dus ja, sorry, maar we moeten nu echt stoppen. Dus nou ja, dat was het. Ze zeggen vaak van je helden moet je niet in het echt ontmoeten, want dat valt alleen maar tegen. Maar ja, dit was echt fantastisch. Wow. En toen daarop zou hij commentaar geven bij de WK-match tussen Jan en Roel in Wageningen. En toen had hij gezegd dat hij dan mij daar wel bij wilde hebben als sidekick. Als sidekick. Nou, dat was weer zo'n moment dat ik dacht van, ja, maar ik had dat nog nooit gedaan. En dan moet ik daarnaast Ton Sijbrands gaan staan. Wat ga ik daar doen dan? Maar ja, aan de andere kant dacht ik ook, ja, nee, dit is wel echt gewoon heel gaaf om te doen. Dus ja, waarom ook niet? Zo is dat een beetje begonnen. Ja, precies. Dat was toen met dat mooie eindspel. Waarvan je achter het bord zat van, zou het winnen of niet? En Kingsrow gaf het aan en hoe dan? En... Ja, precies. We moesten echt zoeken. Ja. Leuk. We gaan naar de publieksvraag, Rink. Oh, dan gaan we even kijken of we de goede jingle te pakken hebben. Dampraat wil het weten. De vraag van een luisteraar. Precies. En van wie is dat? Die is van Roy Koster. Volgens mij ook een vervent luisteraar. En Roy die wil weten van jou, Esther, hoeveel tijd besteed jij aan trainingen geven? Dus ik zei net al van dat het heel onregelmatig is. Maar ja, in principe denk ik dat ik nu echt gewoon het grootste deel van mijn tijd in ieder geval besteed aan mijn werk als talentcoach. Alleen dat is dus niet eens een heel groot deel training geven. Het is een beetje lastig te zeggen hoeveel. Dat wisselt dus ook heel erg per WK. Maar in ieder geval meer tijd gaat naar trainingen geven en voorbereiden dan aan zelf spelen? Ja, absoluut. Ja. En een training voorbereiden, hoe doe je dat dan? Zit je dan in de boeken te snuffelen? Of misschien alweer heel ouderwets hoor. Nee hoor, nee, dat is zeker. Dat is zeker een belangrijk onderdeel daarvan. Dus soms heb ik met iemand dat we wel echt een langer plan hebben. Dat we langere tijd met één ding bezig zijn. Maar de eerlijkheid gebied te zeggen dat ik dat soms wel inzet. En dan na een tijdje denk ik van, nee, maar we moeten nu toch iets anders gaan doen. Dus soms gaat het op basis van partijen van spelers zelf. Maar heel veel gaat inderdaad ook gewoon uit damboeken, uit materiaal, uit eigen materiaal. Soms dat ik zelf dingen met de computer uitzoek en op die manier mijn materiaal krijg. Het wisselt ook heel erg met wie ik train. Kijk, ik geef ook wel training tegenwoordig aan de CTG'ers. Dus dat zijn Matteo Boxem, Emre Hageman en Simon Harmsma. Mm-hmm. Ja, dan kan ik natuurlijk niet een analyse erbij pakken en dan zeggen van kijk, hier hoor je zo en zo te spelen. Want ja, technisch gezien, damtechnisch zijn ze gewoon sterker dan ik. Dus dan moet ik op een andere manier training geven. Dus dan is het meer met standen die gewoon echt helemaal zijn uitgezocht. En dat ik gewoon zeg, nou ja, succes, reken het maar uit. En ik zit er gewoon bij met mijn laptopje. En als ze met iets komen wat ik niet heb uitgezocht, dan kijk ik even wat daarachter zit. En op die manier kan ik hen ook gewoon goed training geven, terwijl hun niveau veel hoger ligt dan dat van mij. Ja. We gaan naar de actualiteit. Actualiteit hebben we ook. Dampraat actueel. Is er nog damnieuws? Ja, en dan in de actualiteit moeten we natuurlijk kijken naar het NK. Want op dit moment, as we speak, is dat natuurlijk aan de hand. Esther die wil natuurlijk heel graag weten hoe het nu gaat. Mag ze straks, laten we haar weer los. Maar even, Esther, wat is je opgevallen dit toernooi? Van tevoren was ik heel erg benieuwd gewoon naar een aantal spelers. Ik denk dat het een heel leuk deelnemersveld was. Met dus een aantal jonge meiden. Een aantal, meerdere Nederlands kampioenen al. Met Laura, Vitalia, Daria natuurlijk.
Dus dat zou heel interessant worden. En Carlijn Overes was ik ook super benieuwd naar. Want die speelde in de tijd dat ik jeugdspeler was. En toen was ze echt... eigenlijk tot vlak voor ze stopte... was dat echt gewoon... iemand die gewoon heel erg sterk aan het worden was. Ja. Dus ik was heel erg benieuwd ook... hoe komt zo iemand dan weer terug? Hoe gaat ze spelen? Van tevoren was ik daar allemaal heel erg benieuwd naar. Om te zeggen dat me één specifiek ding heel erg opvalt, dat weet ik niet zo. Een bijzondere meteen partij zo. of fragment wat je te binnen schiet? Wat ik bijvoorbeeld meteen al dat was in de tweede ronde, denk ik, tussen Laura en Daria. Dat vond ik een interessante clash tussen echt strategisch positiespel van de kant van Laura. Wat eigenlijk leek, de tactische plannen van Daria leek te dwarsbomen. Of tenminste meer de strategische plannen van Daria. Maar die ging toen heel erg tactisch tegenspelen. Heel erg combinatief. En dat sloeg uiteindelijk door. En ik vond dat wel een soort mooie clash... waarin je ook heel duidelijk de kracht ziet van Daria... die dan heel tactisch speelt. En uiteindelijk was het dus wel voor Laura te dwarsbomen geweest. En dan had ze echt heel erg goed gestaan. Maar ik denk dat je daarmee meteen ook gewoon... dit hele NK vrouwen in beeld hebt. Zeg maar, de kracht van Daria... die tactisch zo handig is... waardoor ze in ieder geval op dit niveau... heel veel partijen wint. Ja, precies. Want gisteren was er een dubbele ronde. En toen in de ochtendronde speelden ze tegen Julia. Julia... dat was echt een fantastische partij. Ja, dat was heel mooi. Julia speelde daar echt heel erg sterk. En het was alleen gewoon heel lastig. Er waren wel meerdere hele goede plannen. Maar die waren allemaal echt lastig te vinden. Dat is wat mij betreft echt gewoon de mooiste partij. Ik weet niet wat er nu gebeurt, maar precies. In ieder geval de mooiste partij. Ja. En Julia die is rondeteller, ze heeft alles nog remise. Dat is inderdaad. Inderdaad, dan zou je denken van, die speelt een beetje saai, maar nee, die speelde echt een heel goed toernooi. Wist gewoon iedere partij, vrijwel iedere partij haar tegenstander zo onder druk te zetten dat gewoon het enige wat die tegenstander restte was gewoon verdedigen. En dat lukte dan vaak net. Waardoor ze inderdaad iedere keer remise speelden. En dan zou je kunnen zeggen, dat stelt dan teleur misschien voor de prestatie. Maar jij zegt, nee, zo'n toernooi, je moet niet kijken naar het toernooi. Je moet kijken naar de lange termijn. Ja. En dan is dat natuurlijk geweldig. Kijk, dat is altijd voor de speler zelf. Ze is 15, dan ben je gewoon bezig. Dat zijn spelers überhaupt altijd, maar dan al helemaal ben je gewoon bezig met partijen winnen. Dus voor haar was het natuurlijk wel frustrerend. Zij wil gewoon winnen. Ja. Maar ik zie dat natuurlijk, ik zie dat anders. Ik hoop voor haar, ik gun het haar dat ze wint. Maar ik zie vooral de partijen en dan denk ik, dit is echt uitstekend. Precies. Ja. Friso die heeft deze week heel veel drukte met het nieuwe kabinet en zo wat er allemaal aankomt. Ik heb in het volgen van het toernooi wel... gisteren was dus inderdaad een best wel een sensationele dag, denk ik. Want het leek er een beetje op. Daria staat 3 punten voor. Die gaat fluiten naar de overwinning toe. En toen werd het toch ineens spannend. En zeker ook in de middagronde. Ja, daar kon ook nog allerlei kanten op gaan. Dus nu in de laatste ronde... een mooie strijd. Dus we gaan zo meteen live kijken hoe het daar nu afloopt. Ja. En het is natuurlijk mooi dat Nick Waterink de video's heeft gemaakt bij dit toernooi. Of elke dag, elke ronde de video's maakt. En daar de partijen bespreekt. Goed initiatief en denk ook heel leerzaam om te zien. En hij doet dat heel erg lekker op zijn eigen relaxe stijltje. Dus moest wel even wennen aan zijn snor trouwens. Maar... ik heb er Florida van gezien en dat was echt, ik vond het heel leuk. Dat is een goede tip, Rink. Want ik heb inderdaad, ik werk op het ministerie, dus dan ben ik deze week helemaal bezig met voorbereidingen op het nieuw kabinet, nieuwe bewindspersonen die er aankomen bij ons op het ministerie. Dus ik heb niet alle partijen gezien, behalve dan van de dames die ik zelf train. Maar ik ga dus dan de video's van Nick terugkijken. We komen aan het einde van deze aflevering, Esther. Twee laatste vragen. Later dit jaar is de WK-match tussen wereldkampioene Motrisko en jouw teamgenote, of ploeggenote Daria Kachenko. Is Daria in staat om Motrisko te verslaan? Ik denk wel dat dat echt lastig wordt, als ik eerlijk ben. Want ik zei net dus al een beetje over haar stijl. Dat is heel erg tactisch. Ja, ik denk eigenlijk dat Motriska
daar te sterk voor is. Dus die doorziet dat. Ja. En ja, daar is wel vaak haar stijl gewoon op gebaseerd. Dus ja, ik denk wel dat dat echt lastig zal worden. Ja, Maurice schrijft gewoon een hele mooie, goede, positionele stijl. En heeft dus ook gewoon goed oog voor tactiek. Ik denk ook dat de laatste ontmoeting die ze hadden op het EK... dat was geen fijne generale in ieder geval voor Daria. Maar ja, wellicht als ze gewoon haar kansen wat afwacht... en dan, ja, als ze dat goed doet en ze weet er gewoon 1 of 2 te grijpen... dan kan het ook maar zo natuurlijk wel. Ja. Allerlaatste vraag. Als we kijken over 5 jaar... en in onze podcast gaan we naar terugkijken. Speelt een van jouw huidige talenten dan binnen nu en 5 jaar om de wereldtitel in een match? Nou ja, als ze nu komend jaar al op het WK spelen. Er komt nu een beetje een spannende tijd aan gezien de toekomst van het talentenprogramma. Het programma voor dames voor meisjes. Want we hopen eigenlijk de aansluiting te maken met NOC-NSF. Echt onder die vlag te vallen. Ja, je had het net wat over politiek. Ik hoop dat misschien kan jij nog ergens iets doen. Want de huidige plannen van het kabinet die trekken daar een beetje een streep doorheen. Want die zorgen juist voor erge bezuinigingen bij NOC-NSF, waardoor het lastig gaat worden om er geld bij te krijgen. Misschien kan jij er nog even wat aan doen? Ja, ik zal mijn best doen. Maar ik werk bij het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat. Dus ik vrees dat ik weinig kan betekenen. Als je nou een brug vraagt of zo, dan kan ik gaan lobbyen. Maar, Nee, dat wordt dan lastig. Maar, dus daarin moeten we wel echt serieus gaan kijken. Want dat is wel gewoon... Ja, het programma, wat ik zei de afgelopen 5 jaar, dat loopt echt fantastisch. Ieder jaar heeft het zich verder ontwikkeld. Dus, nou ja... en ik vind het ook fantastisch om te doen. Dus ik zou er sowieso nooit mee stoppen. Alleen de vraag is nu wel een beetje van... hoe gaan we dit draaiende houden de komende jaren? Want je hebt er ook wel gewoon geld voor nodig. Simpelweg, ik kost gewoon geld. En moeten we dan meer toch de kant op die schaken op gaat dan? Hè? Dat meer privé We kunnen nu de afgelopen jaren konden we draaien dankzij Marinus Willemsen. Die sponsorde. Daardoor konden we goed naar toernooien. En was het vooral dus zo dat de meiden mijn kosten niet hoefden te betalen bij toernooien. En ze moeten gewoon heel veel zelf investeren. Nou ja, dat is op zich ook logisch en normaal. Dat is in iedere sport zo dat talentontwikkeling gewoon veel geld kost. Maar goed, ja... eigenlijk wil ik het gewoon op hetzelfde niveau hebben als het programma bij de heren. En willen gewoon echt naar een open programma toe. Maar ja, daar heb je wel geld voor nodig. Ja, precies. Wij gaan met jou hopen dat dat allemaal goed komt. Esther, heel erg dank voor jouw aanwezigheid hier en voor je openheid. Natuurlijk ook dank aan Karen van Lid en Nicole de Vries en de organisatie van het Nederlands Kampioenschap Vrouwen voor de Gasvrijheid. Luisteraars, bedankt voor het luisteren. Feedback en ideeën zijn welkom. En vergeet ook de podcast niet te delen met andere damliefhebbers. Tot de volgende Dampraat. Dat is dan met niemand minder dan Johan Kraaienbrink. Precies, rondom Nijmegen. Ja, dan zijn we aan het einde. Tot ziens. En, Dit was Dampraat, de podcast. De podcast over dammen. En wie zich niet heeft ingeschreven voor een zomertoernooi, het kan nog volop. Wees welkom.